Beruat di mana ke naman. Waarom ik kon even de bank en ik heb dan de borst geprobeerd vergeten van die parodij niet man joh. Mami wat de mannen zie joh. Joh ze dan malu mama kan de vrouw goed beruat. En zij moet nog wat brood want ons heeft die hij is nog mensen wat brood. Moet niet van mij net verraden. Kijk het zij meisje. Zij moet nu al heel goed komen praten. Zij doen ze behoren toch die over oh my god. Wat zij. Wat gaat nou weer aan hij, joh? Weet je, jullie toch? Je gaat jullie gaat dan nog. En je gaat aan zoals mensen wat niks kennen. Joh, aan nog nooit met jullie niet. Mami, hoe kom mami nou net van die vuur af? Mami zie niet zo komen strijden, maar mami wil nog altijd op je vuur. Nee, man, Hallo, ik was met mijn vriend met dochter. Zij kan je met mij wel zeggen wat dat doen niet. Ik lief voor jou. Wat? Maar erg vriend. Ik heb je gezegd, zij moet luisteren. Dan gaan ze frikken. Hij ja, nou ze nog een kant toe. Ik heb nog gehoord, zo aan de gaan. Hou op, skiaal. Skiaal maken nog en die neighbors horen je nog van jalla, hoe skiaal jalla. Hou net op, als ik weer hoor bij die neighbor, jalla gaan zo aan, dan ga ik die boeren bellen, jalla zeggen jalla moet fokken. Bonnie. Wat, mami is al alle blij aangaan, joh mami. Misschien het met mij het wel alle niet. Ja. Too late, Alia. Ja. Mami wil nog laatste als... Ja, maar we zaten om brood en dan zaten om alles te doen. Dat om mijn kleren te doen. Maar mami slaapt nou nog, Hallo, Tief. Zei ze van mij wat om te doen? Moenetti. Van mij voor een gat vatten. Zien zij die dan? Die vliegt vanavond door als je op. Maar als ik het gaan doen, dan gaat iemand anders doen wat zij niet kennen. Waros elkaar. Zij biedt dan niet, maar als ik iets aan jou ga doen, dan gaan zij jou. Waros elkaar. Ja, mami. Kom, bosalai, kom. Opstaan. Praat eens aan mij zo. Moet je zien wat maak ik aan jou. Simon. Kom, staan op in. Kom, zet hem even, dan gaat je. Kom, laat ik kijken, kop of zo.